Instagram. Stop je kijken naar deze nieuwe video, Ebba Vlogs, en vandaag zitten we op Fortnite Black... Wat? Fortnite? Nee jongens, dit is Black Ops 3 jongens. Vandaag zitten we weer op Black Ops 3. Ik ben helemaal gewend om Black Ops 3 of Fortnite te zeggen, want we doen eigenlijk heel vaak Fortnite. Maar jongens, tof dat jullie bij zijn bij deze nieuwe video op Black Ops 3. Vandaag jongens gaan we weer een lekker potje knallen. En dit is niet het goede wapen wat ik wou hebben. Het is gewoon de Manowar, maar ik zoek de Manowar. Waar staat die Manowar? Daar staat de Manowar. Zo. Nou jongens, het is een gelijk druk begin. Ik zeg al, het is een hele intro verkeerd. En als mijn controle een beetje raar doet... Ja, dat merken jullie. Ja, jullie kunnen het merken als mijn beeld in één keer helemaal... helemaal de andere kant op gaat. Dan doet mijn controle een beetje raar. Maar in ieder geval, tof dat jullie erbij zijn bij deze nieuwe video. Ik ben Floris. En ja, als ik dat nog niet had gezegd. En dan gaan we gewoon weer een lekker potje Black Ops 3 knallen. En trouwens, helaas is vorige week eigenlijk helemaal niet zoveel online gekomen. Vanwege ik was ziek. En dat ziek zijn was helemaal niet zo leuk. Dus vandaar heb ik eigenlijk ook helemaal... Of ja, ik was verkouden meer. Dus ik was gewoon echt met mijn verkouden hoofd. Zat ik gewoon een beetje zo... Oh mijn god, alleen maar campus hier. Oh, maar daarom... had ik dus ook helemaal niet geüpload, want ja, dus ik met mijn verkouden hoofd op te nemen, weet je wel. En dat is ook niet leuk. Dan, ja, dan ben ik niet zo vrolijk, weet je wel. Want als je verkouden bent, ben je ook nooit echt zo vrolijk. Dus nu ben ik weer beter in ieder geval. En gaan we weer lekker deze week video's online pompen. Zoals Black Ops 3, zoals het nu al weer lekker gaat. We staan 6 om 1, in ieder geval een cheddar score in het begin. En jij had bijna een freaking mij gekild. Hier zitten campers in, maar op. Ja, twee nog wel. En er zit... Weet je wat erg is? Ze hebben daar ook tripmines in liggen, boys. En ik durf daar gewoon niet naar binnen. Wacht even. Oh mijn god. Oh mijn god. Heb je dat gezien? Hoppa. Doei. Oh. Oké. Mijn controller. Mijn controller. Kijk. Jullie zagen het misschien niet. Maar ik wou naar binnen. Ik deed met mijn met mijn thumbstick zo. Deed ik naar links, weet je wel. Maar je ging naar links. Ik denk zo van. Maar waarom nou weer? Ja, toen wij... En toen die BRM. Ja, toen was het gewoon... afslachtend. Wat? Zit je daar? Serieus? Oh mijn god. Zit in een hoekje. Ik dacht nou, dan ga ik hem killen, weet je wel. Maar ik wist niet dat hij in een hoekje zat. Dus kak. Ja, ik ga er niet binnen. Ik ga deze kerel killen. Oké, maar daar zit in ieder geval... Ja, daar zie je er alweer één. Oh, die gaat mij killen sowieso. Oh, hij zit... Ja. Mijn booster was op en ik pleur nog het water in ook. Ja, natuurlijk. Ja, en of dat dan weer niet erger kan hier ook. Kak, sorry. Ja, nee, jij ziet hem daar. Oh mijn god, hij is zo. Ah, GG. Oké, okay, maar we hebben een nieuwe video. En ik moet even inroepen en niet mijn killen, dankjewel. Oh mijn god. Oké, okay, daar hebben we een purifier. Of ik weet niet waar je aan hebt staan. Daar hebben we nog zo'n ding met een BRM in zijn handjes. En die killt me ook nog eens keihard. Gadverdamme, kerel, dus nu. Ah! Maar wat jij. Oké, let's go. Wat? Oh, controle. Wat? Vier enemies. Ik zat op die minimap te kijken in één keer. Zie ik dan swipe langs, weet je wel, van de minimap. Nou. Vier, vijf mensen. Oh, die ring houden. Oh, wel een powercore. Oh, GG. Oh, kun je dat pakken dan? Want daar heb ik de enige geen elo op staan, volgens mij. Dus kijk, nu is mijn elo puntje weg, zie je dat? Dus nu moet ik echt gaan nadenken van waar de frick mijn puntje is. Ja. Oh mijn god. Oh mijn god, je bent ook nog gekilled bij mij. Oh mijn god. Oh, je hebt hier geen elo op staan. Lekker pik. Hier staat dat ding. Oh. Zo, wat een camper, man. Nee, ik hoor je al. Waarom gingen die kogels eigenlijk helemaal niet raak, man? Nou, dat gaat het niet worden, hè, boys. Dat was in ieder geval... Ah, we hebben wel serieus haters en alles. Ja, ga weg, jij. Nee! Oh mijn god. Kijk hoeveel mensen die powercore verdedigen. Ja, maar dit is zo geen leuk potje weer. Ja, nou. Oké, okay, tuurlijk. GG spel. GG game. Ja, hier krijg je ook gewoon nog. Oké, okay, nou, de powercore heb ik meestal zelf nooit zo heel veel last van. Omdat ik niet zo heel veel spring. Maar sommige mensen ook wel. Teammate, kijk uit hier rechts. Dankjewel, teammate, dat je ervoor ging. Nee, oh, dat is een KVK. Dames en heren, dat is een KVK. Kom hier naar binnen. Kom hier naar binnen. Wat? Oh mijn god, ik was zo weak dat ik door zo'n freaking handgranaat al dood ging. Nou, dan ben je toch wel heel weak, zou ik zeggen.
Het was eigenlijk de bedoeling om die kerel te killen, maar dat ging helemaal niet goed. Dus die teammate had die al. Ik kon hem nog even van de trap af. Daar had ik geluk mee nog. Oh, mijn god, nee. Oh, nog meer mensen hier, denk ik. Oh, ja, lekker. Dankjewel, GG59, man. Oh, maakt daar heel veel geluk. Kuda. Oh, dat ding is zo accuraat als een banaan. Oh, banaantjes, jongens. Ah, dat is een A6G op je bakkes, jongens. Ja. Dat is een A6G. Gatsidari. Oh, tering. Oké, wacht. Nou, we gaan weer hun span in. Oké, we moeten hun span weer even ingaan. Wat? Nee. Oh, nee, nee. Oh mijn god, en mijn controller. Jongens, daar zagen jullie toch hoe gay dat dat was. Oh. Nee, links, maar mijn controller. Oh, mijn god. Ik had die kerel nog niet op mijn schoot, maar ik weet nou niet welke kant ik op moet gaan, want mijn controller is echt een beetje helemaal verkracht gewoon nu. En ik heb hem al een keer zelf losgehaald, weet je wel, om even al die stof eruit te halen. Maar voor mij is de stof gewoon allemaal weer lekker hierin gekropen. En dacht van, tabé met jou. Haal het nog maar een keer uit elkaar. De eerste keer doe ik dat ding uit elkaar haalde, hè, mijn controle. Nou, ik weet niet hoe ik dat ding dicht kreeg. Poepoe. Dus dat is echt, zeg maar kapot. Maar ik heb hem weer gemaakt, maar zo te zien... Ja, ik heb alles wel weer goed terug aangesloten, maar het is meer van dat mijn controle gewoon geen zin meer heeft. Denk ik, weet niet zeker. Misschien ligt het gewoon echt aan mijn controle, of misschien aan de game, of aan de connectie die die heeft. Ik heb hem al trouwens in de oplader zitten, weet je wel. Dat hij sowieso niet via Bluetooth hoeft, maar dat gaat ook al fout. Soms haal ik hem er wel eens uit, dan doet hij het ook wel eens, maar... Oh mijn god, ging dood. Maar ik kon de hele tijd geen enemies tegen. En dat is super gay. En hier is er net een warmachine geweest. Links. Ja, ik wist je. Ik hoorde je! Boah, ik kon er niet naar boven. Kakzooi. Ja, schuil. What the fuck? Ik aimde daar niet zelf naartoe. Naar die rechterkant. Of links, ik weet niet meer wat het was. Voor mij rechts. Dood. Nee. Ja. Ah, kak. Ik durf niet. Nee, jongen, loop toch, man. Pak bananen. Pak bananen. Precies, een pak bananen. Mm-hmm. Ja, als nu iemand zo meteen zegt en reacties, probeer een keer geen banaan te zeggen in een video, dan mag deze kromme banaan echt weg. Peacekeeper, dat vind ik gewoon goddelijk, dit ding. Nee, dan, ja. Als iemand dan zegt gewoon in de reacties van niet meer geen bananen zeggen, dan heb je... Compleet gelijk. En waarom staat hier een freaking dildo op dit ding? Een suppressor. Of hoe je het ook wil noemen. Een silencer. Ik weet niet hoe je het wil noemen. Maar, nou... Waarom zet je daar zo'n ding op? Dan is dat ding minder sterk. Ja, of misschien maakt het een Black Ops 3 niet uit. Maar, god, maar... Dat is gewoon helemaal kak. Maar we staan 31 om 23... Oh, nee, 13. Nee. Nou, natuurlijk. Ik dacht dat er zit iemand links. Nee hoor, zitten ze allemaal in die rukcabine daar. Ja jongen, het is echt druk hoor vandaag. Daar, tering. Nou, we gaan ze nu eens even killen. Want nu spannen ze niet meer hier. Nu zitten ze echt niet meer te campen, hoop ik. Ja, ze zitten wel echt behoorlijk aan te campen. Die kill rijdt er wel op af, weet je wel. Jij ook nog wel. En jij killt me ook nog eens op een rare, domme wijze. Maar ik roep even snel de UV erin voor de tijd dat we het nog hebben. Die kerel zit daar te campen, dat weet ik wel. Dankjewel, UV. Ik had er nog één. Nee. Ik kan nog iemand via die ene grote kant. Van ja, zie ik op mijn UV, hè, jongens. Ik weet het ook nog niet. Oh, ik heb hem nog! Chichi! Oh mijn god! Oh, 35 of 15, jongens. Je kan zeggen wel even, maar ik vind het een prima score. Het is een lekkere score. En ja, dus zwintelige camel staat er trouwens op. En die zag ik nog wel lekker voordat hij in de map afviel, weet je wel. Toch nog even die kill hebben. Maar 35 of 15, jongens. Ik vind het een prima score voor vandaag. En als jullie deze Black Ops 3 video leuk vonden, geef het dus 3 video's als jullie dat leuk vinden. Maar er komen ook sowieso Fortnite video's aan, want het was één gekke game, gewoon. Dus ja, dus ik ga jullie in ieder geval bedanken voor het kijken van deze video. En als je het leuk vond, geef dan sowieso even een like. En trouwens, ik heb nog één ding.
Zometeen zien we het outro. En dit outro heb ik eventjes helemaal opnieuw gemaakt. Dus ik heb zelf eventjes een hele mooie outro gemaakt. Ik hoop dat jullie het mooi vinden. Jullie horen nu al het achtergrondmuziekje, hoop ik. En dan, ja, als het goed is, horen jullie nou het achtergrondmuziekje. En dan geniet van de outro. En dan ja, laat maar gewoon weten in de reacties beneden. Van wat jullie van de outro vinden. En dan zeg ik nu, jongens, tot de volgende keer bij een volgende video. Later!